En op woensdagmiddag gaat Frans Teunis, de bekende volkszanger uit mijn geboortestad, altijd op bezoek bij Limburgers met een bijzondere passie. En vandaag gaat Frans sterren kijken met Wim van Enkevoort uit Venlo. Als sterren aan de hemelzon. Kiekers, vandaag ben ik in Blierik heet dat. En ik ben bij de Vereniging van Weer- en Sterrenkunde. Wel amateurs, maar die kunnen heel wiet loeren naar die schoendingen wat hij aan de log stond. Ik ga eens even praten met hem. Meneer Wim van Enkevoort, Ja. wat zit je eigenlijk aan het doen nu? We zien naar de sterren aan het kijken. En naar de maan. En op het moment heb ik zomersterrenbeelden in beeld. Nu heb je me geen handig kanon staan, Wim. Je hebt er totaal geen verstand van. Je weet dat hier veel sterren zijn. Maar wat is dit voor een ding? Dit is een lenzenkijker. Een refractor noemen ze dat heel mooi. En dan zit voorin, boven, zit een lens. Een grote, heel precies geslepen, heel rode lens. En dat licht van die sterren wordt dan verzameld. Dat gaat hier achter naartoe. En dan komt een heel klein beeldje van die sterren heen. En dat bekijken we dan met het oculair, dus met een loop. Van wie heb je die passie gekregen? Dat is begonnen toen ik een jaar of 14, 15 was. Toen kreeg ik van mijn elders een klein sterrenkijkertje. Zoiets, wie de rechtkijker. En toen gingen we kijken en dan zo'n buksje, zo van welke ster is dat. En dus daar heb ik doorgegaan. Je ziet nu naar de zon aan het kijken. Ja. Hè? Is dat niet gevaarlijk? Want als je zo in de zon kijkt, dan verblindt dat. Maar met zo'n kijker. Dit is absoluut, met deze kijker is het niet gevaarlijk. Wat zie je dan onder de zon overdag? Ja, dus de granulatiestructuur, net als met kokend water, dan zie je dat water opborrelen. Hè? In feite doet dat heetgaas op de zon precies hetzelfde. Ja, nu zit je op bij de Vereniging van Weer- en Sterrenkunde. Ja. Maar wie heeft die vereniging? Die vereniging dat hier in Venlo is, dat de vereniging van Jan Delzing. Ik wil heel nog een keer een supernova zien. Wat is dat? En dat is een exploderende ster die zo helder wordt dat ze overdag kunt zien. En de laatste die we hebben gehad in ons melkwegstelsel is in ongeveer 1650. Dus ik hoop nog om in een halve dag dat ik hem nog zie. Wat is aan Jan vooral? Jan wil wel keer nog keren zien. Ik zou best een keer een heel heldere komeet willen zien. Je kunt binnenkort, hebben ze voorspeld. Ze hebben beloofd dat hij op het eind van het jaar dat hij zichtbaar zal zijn. Hij zou overdag zichtbaar zien en hij is helderder als volle maan. Geweldig, maar toch? of het doorgaat, ik heb er de laatste tijd niks meer van gehuurd. Ik hoop Verblijven gewoon naar de hemel kijken. En dan komen dat wel tegen. Ze zeggen kiekers, ik heb genoten ervan. Moet gewoon eens doen. Zo lekker s'avonds naar die sterkens of naar de zon of naar de maan kijken. Dat geeft sowieso rust in het leven. Houd je allemaal gezond en tot de volgende keer. Hoi!